slightly suffocating, left decisions in the wrong hand. But oh no, not this time. Letting go is not a crime. Still the night's better than the sunrise. The sentimental sandy way. Letting go is suffocating. Won't you turn around and make you smile? The sentiment as look at her and getting kind and immature. Ik ben Job Wassenhoff, een singer-songwriter uit Geleen en we staan in de Schouwburg in Sittard. Hier heb ik voor het eerst met mijn vorige band Pavarana regionale finale van Kunstbende gewonnen en later ook solo als tweede hier gewonnen. Dus ja, ik heb hier wel een band mee met deze plek. En ja, ik heb 3 keer meegedaan met Kunstbende, 2 keer met Pavarana. De eerste keer is niks geworden, de tweede keer hebben we gewonnen en de laatste keer, de derde keer is 2012 alleen. Ik ben tweede geworden, dus dat is zo cool. Kunstbende heeft voor mij betekend veel geleerd qua podiumervaring, veel opgetreden dankzij Kunstbende, met Kunstbende, door Kunstbende en voor Kunstbende. En ja, eigenlijk gewoon een heleboel. Ik zie mezelf over 2 jaar het liefst op grote podia. Alleen of met een band, dat weet ik nog niet. En ja, zoveel mogelijk spelen en graag een keer een plaat maken. En doorbreken eigenlijk het liefst. En de mensen die twijfelen of ze meedoen aan Kunstbende, ja, waarom zou je twijfelen? Kunstbende is een geweldige organisatie, met plek voor podia van alle soorten cultuur die er is. En kan altijd meedoen. Het is nooit te gek, dus waarom niet?